In het Echt, de wekelijkse webcast voor heel Vlaanderen en daarbuiten, met een visie op de wereld om ons heen, vanuit het perspectief van een rationeel en levensveranderend christelijk geloof. Deze week hebben we een muzikale meditatie en een gebed met natuurbeelden. Maar eerst willen we luisteren naar een overdenking door Chris. Dag iedereen. Jezus geeft uitzicht op leven na de dood en op herstel van deze aarde. Die hoop kan motiverend werken en kracht geven om zich in moeilijke omstandigheden in te zetten. Maar ook het tegendeel is waar, want wie de focus op de eeuwige toekomst legt, kan passief worden, denkend dat het er allemaal niet meer toe doet. Zoiets noemen we escapisme. Escapisme lijkt op escape of échapper en dat betekent vluchten. In figuurlijke zin doen we dat allemaal om de sleur, de zorgen of de stress even te vergeten. Je kan op een gezonde manier afstand nemen van het harde leven door een roman of film, door te wandelen in de natuur, te sporten of door een hobby. Dat is rustgevend, stimuleert de creativiteit en helpt om de batterij weer op te laden. Escapisme is dan een positief begrip. Maar dat is niet zo voor wie vlucht in alcohol, drugs of porno, of in een virtuele wereld door urenlang te gamen of rond te dwalen in de sociale media. Escapisme wordt dan een chronische levenswijze, een verslaving die de situatie voor die persoon en zijn omgeving alleen maar erger maakt. Want wie zich te vaak terugtrekt in een fictieve of virtuele wereld, verliest de interesse in de echte wereld en kan geen verantwoordelijkheid meer opnemen. Dat gaat ten koste van de gezondheid, relaties, studies of werk. In Japan bestaat al vele jaren het fenomeen hikikomori. En ook in Europa kennen we dat nu. Jongeren die zich jarenlang opsluiten in een slaapkamer, tot wanhoop van de ouders. Het eten wordt voor hun deur gedeponeerd en hun leven is beperkt tot de computer. Het is escapisme in een extreme vorm van mensen die fysiek nog leven, maar sociaal niet meer bestaan. Nu we overspoeld worden door slecht nieuws, oorlogen, klimaatcrisis, vluchtelingenstromen, hebben we nood aan positief escapisme, zodat we onze batterij kunnen opladen en stand houden. En de vraag is of er meer is dan mooie romans en muziek, wandelen, sporten of hobby's. Kan het geloof ons helpen of maakt het ons passief? Je vindt in de Bijbel tal van voorbeelden van escapisme in de positieve zin. Jezus' missie begon met een retraite. Dat gebeurde op Gods initiatief, want we lezen: hij werd door de geest naar de woestijn geleid. 40 dagen trok hij zich terug uit het maatschappelijke leven. Het was een periode van intensief contact met de Vader, maar er was ook een confrontatie met de tegenstander die Jezus wou laten afzien van zijn missie. Jezus hield stand en ging vervolgens aan het werk met een duidelijke visie. Vervuld met de kracht van de geest keerde Jezus terug naar Galilea. Het nieuws over hem verspreidde zich in de hele streek. Zo'n lange retraite was er nadien niet meer. Maar Jezus trok zich geregeld terug uit alle drukte om op adem te komen bij zijn Vader. Vroeg in de ochtend, toen het nog helemaal donker was, stond hij op, ging naar buiten en liep naar een eenzame plek om daar te bidden. Maar Simon en de anderen die bij hem waren, gingen hem zoeken, en toen ze hem gevonden hadden, zeiden ze tegen hem: iedereen is naar u op zoek. Toen zei hij: laten we ergens anders heen gaan, naar de dorpen hier in de omtrek, zodat ik ook daar het goede nieuws kan verkondigen. Daarvoor ben ik immers op weg gegaan. In die momenten van afzondering ontving Jezus instructies van zijn Vader en de kracht om zijn missie te volbrengen. Iedereen is naar u op zoek.
is iets wat overbevraagde mensen vaak te horen krijgen. Mensen met zware verantwoordelijkheden en een drukke agenda, maar net zo goed wie in de familiale sfeer of als vrijwilliger zorg op zich neemt. En ook de student kan zich overbevraagd voelen door een druk programma. Dit zinnetje is dus met een aangepaste formulering toepasselijk op heel veel mensen. Zonder momenten van reflectie en rust dreigt dan negatief escapisme of depressie of burn-out. Muziek, een roman of een hobby kan mensen helpen en sommigen zoeken verlichting via meditatie. Maar we kunnen in navolging van Jezus contact zoeken met de bron van inspiratie en levenskracht. Want alleen God kan het antwoord geven op de diepe honger en de vraag naar zingeving en hoop voor de toekomst. Tijdelijke afzondering met God zal ons daarbij helpen. Maar als jullie bidden, trek je dan terug in je huis, sluit de deur en bid tot je Vader die in het verborgene is. En jullie Vader, die in het verborgene ziet, zal je ervoor belonen. Die beloning slaat niet enkel op later, maar ook op de innerlijke rust die God ons nu wil schenken. Om je in te zetten voor de goede zaak heb je veerkracht nodig, maar ook een juiste visie. Dat geldt bijvoorbeeld voor de klimaatinspanning als gewone burger. Voor velen is dat een druppel op een hete plaat, en zo wacht iedereen op iedereen. Maar wie in beweging komt, inspireert anderen en vergroot zo het maatschappelijk draagvlak dat overheden en bedrijven aanzet om meer te doen. De Bijbel benadrukt de individuele verantwoordelijkheid, en die wordt positief en negatief geformuleerd, onder meer in de volgende teksten. Laat je licht schijnen. Begraaf je talenten niet. Behandel de anderen zoals je wil dat ze jou behandelen. Volg de meerderheid niet in het kwaad. Die verantwoordelijkheid betreft natuurlijk ook de zorg voor onze leefomgeving. Wie gelooft dat God alles zal vernieuwen, kan de actuele wereld zien als een verloren zaak en passief worden. Maar die redenering klopt niet, want we passen haar niet toe in ons persoonlijk leven en op ons eigen bezit. Het is niet omdat ons lichaam straks tot stof vergaat, dat we ons vandaag niet meer douchen. Het is niet omdat onze woning ooit afgebroken wordt, dat we haar niet langer onderhouden. Nee, uit gezonde fierheid houden we alles netjes. En dat is ook de juiste houding ten aanzien van onze leefomgeving. We doen dat uit respect voor onszelf en voor de medemens, ook in landen ver van hier, waar wij indirect voor vervuiling zorgen. En we doen dat uit respect voor God, die eigenaar is van alles. Dankjewel, Chris. Wanneer we bij God hoop en zingeving vinden, willen we regelmatig met Hem communiceren. Daarom heeft Rita ook deze week weer een gebed voor ons. Voel je vrij om mee te bidden en te genieten van de natuurbeelden die zijn opgenomen door Christina. Jezus, wanneer ik lees wat u in de bergrede allemaal zei, besef ik hoe weinig belang u hecht aan uiterlijkheden. U drukt ons op het hart om God de eerste plaats te geven en belooft dat we dan niet tekort zullen komen en alle materiële dingen die we in dit leven nodig hebben, zullen ontvangen. Heer, als we uw woorden ter harte nemen, voelen we ons niet leeg. We zullen dan niet shoppen om te shoppen en geen dingen kopen die we eigenlijk niet nodig hebben, maar die ons eventjes een goed gevoel geven, tot ze belanden bij de rest van onze spullen in de kast. U vraagt ons geen schatten op aarde te verzamelen, materiële spullen die door mot of roest kunnen worden aangevreten. U zegt ook dat we niet tegelijk
2 bazen kunnen dienen en dat we dus een bewuste keuze moeten maken. Wat mij betreft, Heer, wil ik die keuze maken. Ik kies voor U en wil U en Uw koninkrijk de eerste plaats geven. Help ons, Heer, niet mee te doen met de wegwerpmaatschappij. We willen niet dat onze levensstijl ten koste gaat van het welzijn van mensen ver van hier. Wij willen duurzaam leven en respect hebben voor Uw schepping. Bij U vinden we de blijdschap die niet het gevolg is van kortstondig genot. Want U geeft ons een diepe innerlijke rust en de zekerheid dat het goed is, uiteindelijk zeer goed, om U te zoeken en te leven zoals U dat graag wil. Dankjewel Rita en Christina. Wij van Erpskwerps Echt komen elke donderdagavond bijeen om met en voor elkaar te bidden, zoals Rita dat deed, en om samen inzichten op te doen in het meest gelezen boek ter wereld, de Bijbel. We zijn op zoek naar meer mensen die dat samen met ons willen doen in Erpskwerps. Als je geïnteresseerd bent, neem dan contact op. Straks geef ik je onze contactgegevens, maar eerst hebben we een muzikale meditatie op basis van Psalm 32 in de Bijbel.
Dank je wel, Maarten. En zoals beloofd zijn hier onze contactgegevens. Je kunt ons mailen op contact@erpskwerpsecht.org of een tekst- of WhatsApp-bericht versturen naar 0474 398867, zodat we je het adres kunnen geven waar we deze week samenkomen. Maar als je niet bij ons in de buurt woont en nog niet bij een kerkgemeenschap of huiskring bent aangesloten, dan kun je daarnaar zoeken op de kaart die je nu ziet verschijnen en die ook te vinden is op de website van Arpe, op arpe.be. Als je onze video's leuk vindt, like ze dan, zodat anderen ze ook gaan bekijken. Verder wensen we je een goede week toe. Volgende zondag vanaf 10 uur verwachten we weer een nieuwe video te posten op YouTube en Facebook. Tot dan!